Start is gevallen. Paarden zijn onderweg, ruim twee ronden te gaan, helemaal aan de buitenzijde Iron Migliore, maar aan de relingzijde is veel sneller weg, Duke Beukenswijk. Duke Beukenswijk, Iron Migliore, daartussenin Banterboy, die zich moeilijk laat terugnemen. Valt nu trouwens wel mee, voor de koers had hij het bit aardig vast, en nu lijkt het beter, dat is voor Hiltje Tjalsma wel fijn, ze ligt nu derde. Vierde plek daarachter is voor Amra EMC, vijfde Zep de Legume, zesde is Dinant Convital. Zo gaan de paarden de eerste bocht door, leiding is in de handen van Duke Beukenswijk, schuin daarnaast ligt Iron Migliore, die wil daar niet graag blijven liggen. Daarachter aan de relingzijde Banterboy, die wordt nu wel weer sterk gehouden. En daarachter volgt Amra EMC. Achter Amra EMC in het tweede spoor volgt dan Dinant Convital met Fred Handelaar. Daarachter aan de relingzijde volgt Sepp de Legume. Daarachter Kassari, de favoriete, gaat achter Handelaar aan. En daar weer achteraan gaat Zilver Sycamore. Voorlaatste is As Promised en de laatste plaats is voorlopig voor Daarom Wel. Zo gaan de paarden de linkerbocht weer opzoeken. Duke Beukenswijk blijft vooraan. Duke Beukenswijk, Arno Migliore valt hem niet aan. Banterboy ligt daarachter aan de relingzijde. Daarachter in het tweede spoor Amra EMC met aan de relingzijde Zep de Legume. Daarachter in het tweede spoor Dinant Convital. En daarachter in het tweede spoor Kazari. De rest blijft allemaal in het tweede spoor. Zilver Sycamore. Binnendoor gaat nu wel naar voren S. Promme. Ruimte zat in Geert van Keulen. Gelijk heeft hij. En daarom wel ligt laatste. Zo komen de paarden voor de tribune langs. We hebben straks nog één ronde te gaan onder aanvoering van Duke Beukenswijk. Duke Beukenswijk die in Groningen het seizoendebuut hier liep en was toen gelijk tweede, maar dat was een korter afstand. Nu is de afstand wat langer. Banterboy ligt tweede. Daarachter is het Iron Migliore. Die begint de meterspuit allemaal een beetje te voelen. Daarachter aan de relingzijde Zep de Legume met daarnaast in het tweede spoor Amra EMC. Heel makkelijk gaat mee Dinant Convital. Daarachter Kassari met aan de relingzijde As Promised. Daarachter Zilver Sycamore en laatste nog altijd Daarom Wel. Gaan de paarden voor de laatste keer de rechte lijn overzijden en er verandert helemaal niks. Wacht eens op het moment dat er iemand van achteraf gaat komen. De kans is groot dat het Handelaar is en daar gaat hij al. Handelaar gaat met Dinant Convital. Kazari wilde wel graag achteraan. Gaat hij nu ook doen en gaat ook naar het derde spoor. En zo zijn de deelnemers halverwege de rechte lijn overzijden met grote stappen. Gaat u naar voren Dinant Convital. Hilda Hofstra zoekt het proppentouwtje, die heeft ze inmiddels gevonden, maar de rest is er ook al bijna bij, is er nu ook aan voorbij. En het is Iron Migliore die het bit ook weer op heeft gepakt, die nu de leiding overneemt met daarnaast in het tweede spoor Dinant Convital. Dan Banterboy die naar ruimte zoekt, helemaal aan de buitenzijde Kassari. En zo gaan ze de laatste bocht in en dan neemt Dinant Convital over. Dinant Convital is inmiddels halverwege de laatste bocht. Op de tweede plaats daarachter is naar de buitenzijde Kassari samen met Iron Migliore en daarachter Banterboy. En zo komen ze de laatste rechte lijn in. Dinant Convital heeft anderhalf, twee lengte voorsprong. Kassari aan de buitenzijde gaat het nog wel proberen. Dinant Convital heeft anderhalve lengte. Dinant Convital loopt vandaag voor het eerst voor de Spangahoeve. Zou die dan meteen gaan winnen? Het heeft er alles schijn van, Dinant Convital. Aan de buitenzijde komt Kassari, alles of niks, Kassari. Het is op de streep. Dinant Convital met een neusje voor Kassari. Dan Banterboy en daarachter Iron Migliore. Het scheelt maar een neusje, rekent u zich nog niet rijk. Maar het lijkt op Dinant Convital. De voorlopige uitslag in cijfers, dames en heren. De film is bekeken. Het scheelt weer een neusje in het voordeel van de nummer 4, Dinant Convital. Eerste koers is van Dinant Convital voor zijn nieuwe eigenaren. Hij werd verkocht aan 6 man en inmiddels staan hier 5 op de baan om de allereerste zege te vieren van Dinant Convital. Wint met het mooi neusje. En de winnende tijd, Ferdinand, de winnende tijd 1:16:09 mag er zijn. 1:16:09, kijk, dat is ook nog weer een mooie tijd. Dat is wel eens waar een seconde boven zijn record, maar hier op de baan in Groningen is dat een hele goede tijd vandaag. Fred, vertel dan maar even hoe het ging in de koers, want je moest op een gegeven moment in het derde spoor oprijden. Ja, eigenlijk rustig van start af. Rustiger als dat ik gewild had, even met de wielen vast van start af. Maar daarna ja, rustig in het veld gezeten aan de overkant gas. Hij moet er toch een beetje van het sjouwen hebben en ja, dat deed hij perfect. En voor de laatste bocht was het eigenlijk al gebeurd? Met de tegenstand. Nou, dat is niet waar, want Kassari kwam nog hard naar de streep natuurlijk. Dat klopt, maar met dat neusje, bedoel, dat is toch de kunst van de kampioen? Nou, dat weet ik niet, de kunst van de trainer. Ik rijd maar mee. Je rijdt maar mee, maar voor de eigenaar heb je het goed gedaan. Precies, nieuwe eigenaar en dolblij, dus gezellig, we gaan zo een biertje halen. Kijk, dan weet u wie u zo meteen aan de bar kunt aantreffen. Kijk, en dan gaat hij voorrijden in de winnaars van de Stichting Draf en Rensport Noordoostpolderprijs. Maar daar kunt u op 24 juni, 15 juli en 5 augustus kunt u daar de koers zien in Emmeloord. Maar eerst natuurlijk een groot applaus voor deze winnaars. Dinant Convital en Fred Handelaar voor de nieuwe eigenaren direct winnen. Een mooie zegen.